Bij volleybalvereniging Triumvera in Kolm kunnen ze maar lastig vrijwilligers vinden. Dat maakt het te dreig om de vereniging draaiende te houden. Het liefst zorgen ze dat ouderen een handje helpen komen. Maar ze zoeken ook naar je trainers en bestuursleden. Ik ben zelf al iets van 12 jaar vastzitter. 2 jaar geleden had ik al onjongen van nou, ik wil graag stoppen, maar er komt net een vervanger van mij. En om een vereniging nou zitten te laten, dat is eigenlijk net mijn insteek. Het probleem speelt intussen al meerdere jaren. Gewoon taken komen altijd op dezelfde mensen aan. En dat valt harren bij tijdens zwier. Nebens hoofd kan een sportvereniging net alleen nog draaien met leden. Bij het lidmaatschap komt meer te zien. Je moet er wel wat voor de vereniging doen. Dat zit erbij. En als het altijd op dezelfde leden aankomt, dat is net leuk. Greetje Dobbinga werkt al oorlog op invalbasis als jeugdtrainer. Zij wil er eens mee ophouden. Maar dat kan net zolang er geen opvolger is. We hadden een hele mooie ploeg band, 20 band, minis en C-jeugd. Als ik het net doe en er is geen trainer, ja, wat gebeurt er dan? Dan stappen de band, denk ik, op. Heel logisch. Dat zou ik gewoon heel jammer vinden. Dus dat had je dan wat zin om te zeggen van ik wil nou wel echt stoppen. Nebens Dobbinga binnen meesten benauwd dat het werk te volle tijd in beslag neemt. Ze zorgen het als een grote verplichting. Het brengt vaak verantwoordelijkheden met zich mee. Iedereen had het druk, van zijn gevoel. Iedereen veel druk in het werk. Dus dan is het heel lastig om in sites te stappen. Ik denk dat ik meestal wel wat zien hoor. Dobbinga hoopt het dat mensen haar dochs aanmelden. Want het werk is beter te behappen als het verdeeld wordt over meerdere personen. Ik deed het al nou alleen nog, maar de laatste tijd heb ik al wat hulp van oren. De groep is vrij groot. Je moet er wel wat tijd insteken natuurlijk, maar dat wil net zeggen dat je dat al hier alleen nog gedaan moet. Het probleem speelt net alleen nog bij Triumvera. Voorzitter Albert Hoof zocht hetzelfde kniepenpunt bij de voetbalvereniging in Kolm. Daar hadden ze dan een clubje van mensen die de velden onderhouden. Alleen die meesten die zijn al hier de gemiddelde leeftijd in de 70 jaar. Dus er komt ook hier naar je aanwijzen. Dat is gewoon lastig.